programma in het boek erbij en dan proberen we een beetje een mooi weekend in elkaar te draaien. Heeft u van alle dagen iets aangekruist? Ja, absoluut. Ja. Dus aankruisen is definitief en een cirkeltje eromheen, dan is het misschien. Dus er zit een heel systeem in. Ja, ik ga naar de openingsfilm La Grande Bellezza. En waarom die? Omdat ik er heel veel goeds over gehoord heb. En vooral omdat hij schijnt te zijn in de stijl van Fellini. En ik hou heel erg van de films van Fellini. De bezoekers hadden er in elk geval zin aan. Voor de organisatie is het spannend als ze na een uur aanwezigheid het publiek wel loeken kennen. Het is altijd een beetje spannend natuurlijk als je hier oerslaast eigenlijk. Wij hebben nooit de gedachte gehad om net weer om te komen. Dus het was voor u echt hier oerslaan. We hopen dat we weer dikke 20.000 bezoekers kunnen trekken. In 2011 hadden we 23.000. Als we dat kunnen evenaren, zou dat natuurlijk fantastisch zijn. De filmraad had het dreig. Mensen downloaden zelfs de films en blijven thuis. Doch zocht de organisatie wel de toegevoegde waarde in van het filmfestival. Het gaat om dat samen filmen en die beleving met elkaar. En ik denk dat het Noordelijk Filmfestival heel bijzonder maakt. Een Frieske bijdrage die het op het filmfestival in première gaat, is de dramaserie De Kate. Die gaat door de avonturen van een vreugdegroep en hoe het haar een leven veroordeelt als de gongmaker handicap trekt. De Kate is takken meer januari te zien bij Omroep Friesland op televisie.